Hier geweldig. Ik heb nooit gedacht dat het is hier hartstikke gezellig. Ik ga me hier nooit eens een field, nooit een keer. Ik ben hier voor thuis. Vrouw Buwalda kwam vorig jaar, midden in de coronatijd, in Bruggelenkamp in de Westrein te wijen. Een onwisse tijd, maar dus had ze hier net een soort last van hoorn. Ze kon gauw haar plakje vinden. Ik ga nooit ooit weten hoe het je weer dus met corona. En ik ben hier, ze moesten hier alles inrichten van mij, want dat kon ik zelf net, dat mocht nog net. Hè. Dat mocht net hier verder in de kamer. En toen kwam ik hier binnen, maar ik mocht het eerst binnenkomen. En mijn tante zei, ze kwam achter me hoor, met een van de medewerkers hier. En toen zei ik, oh wat gezellig, maar wat jullie in de hoed weer, dat zei me niks. Ik zei de boeten. Ik vond het boeten zo mooi. De bjemmen, de zinnen op de viever. Dat vond ik het mooiste wat ik op dat moment zeg. Door de coronatijd speelt het Iersumens een wichtige rol bij Ouderijn. Vooral ook omdat ze haar familie volle minder joggen. Maar vrouw Buwalda pakte die tijd met fleur op. Onder het begin van de dag de telefoon en de kranten al op tafel. En zag hier ze vaak toch nog wel noffelijke dagen. Ik heb nooit gedacht dat het is hier hartstikke gezellig. Ik ga me hier nooit eens een field, nooit een keer. Ik ben hier voor thuis. Ik lees de oude kranten, dus daar ben ik helemaal mee bezig. En dit is gewoon nou iedere keer de Rummy Cup, maar ik ben een hele proot aan het lezen, daar ga ik van lezen. En vaak telefoon, mijn telefoon komt wel vooruit. Die naar de worden belt eventjes. En dan is soms een uur zit ze wel aan de telefoon. Ik dan nog de kant vanzelf. Ja. Maar ik ga wel met twee dames hier vlakbij contact met, hoe heet het? We hebben een Rummy Cup met strijden. Vrouw Buwalda mocht het oren hier haar kroonjaar vieren. Zij is 90 jaar geworden. Maar vanzelfs mag zij deze dag op een orenwijze met haar familie vieren. Ze mochten maar een kwartier de wijze, dus eerst kwamen we uit Leiden, nou, een kwartier hadden de west. Toen 2 dagen later kwam, die kon niet in mijn hoed, ja in mijn hoed slipt, maar dat had ik nog. En nou, ze zei, nou, wie bellen je tante straks weer? Maar we zien ze maar achter zijn glas loeren. En het vind ik net zo duidelijk. Ik vond er niks aan. En die moest mijn kwartier ook weer verdwijnen. En toen kwam de nummer 4. Die kwam alleen naar de Vredes. En die zocht ook een kwartier. En toen zei een van de medewerkers hier, ze zei van de vrijwilligers, het is geen manier van de wand. Jouw familie bent het al een keer heel fier. Het is een kroonduif hier voor jou, kroonduif het. En je mag een kwartier met mij praten. Dus je moet bellen. En toen had die tante zei van mij bellen. Ik kan bellen, ik zei, doe maar eens bellen als het wat langer blijft, want die moest uit Beeldhoven komen. Nou, dat is 2 uur rijden en je mocht hier een kwartier wijzen, dan moet er onmiddellijk weer voort. Wij naar Beeldhoven, waarom? Dat vond ik wel een beetje sneu. Toen mocht er blijven jelloeren blijven. Je had zelf bellen en dan zeiden ze, ja, dat kan wel, jelloeren. Dat wie een beetje, die wie net zo mooi, hè? Moederkapje maakt al even voor. Yes. Zal ik jou dat even voordoen? Oh ja, wat geweldig. Nou, daar komt hij hoor. Zo. Oh, lekker warm. Lekker warm. Nou. Een paar keer ben we getest en we zijn nu gevaccineerd 2 keer. Dus ik mag nog goed wezen. Hoop ik. Want je komt zo'n brood eventjes een praatje met ze en ik van het personeel dan komen ze hier eventjes. En van de week werd de keuring. Weer een jonge man die zei, wil je een eentje keuren? Ik zei, jawel. Hij zei, ik ga de rolstoel alweer voor de deur staan. Dus toen ben we met de keuring geweest.
Ik ben er nou twakken van, dit hier ben ik moeten door geweest. Hadden me midden in een rolstoel hier eentje omgegaan. De verzorging is hier fantastisch. Ja, je nooit tocht. Het is werkelijk weer geweldig, hè?